Goedemorgen iedereen. Vandaag is het prachtig weer en ik ga met Kobe voor het eerst naar ander terrein en we gaan een crosslesje rijden. Een puppy crosslesje in Nijkerk. Ik heb hier ook met Olly voor het eerst gecrossed. Dat was vorig jaar. En daar was ik toen heel tevreden over. Was echt fijn, gewoon voor de kleine, voor de jonge ponies, voor de jonge paarden. Dus vandaag gaan we dat ook met Kobe doen. Alles is geregeld, ik heb alles opgehangen, alle spullen klaargemaakt. En gaan we zo de paarden pakken. Ik neem Olly ook mee voor in de wagen. Als gezelschap voor Kobe. Dit is de eerste keer op ander terrein, dus dat vindt ze dan wel fijn om even iemand erbij te hebben. Ja, ik heb er heel veel zin in. Ik vind het ook wel spannend. Ik vind dit soort dingen altijd wel een beetje spannend. Ja, maar ik heb er ook heel veel zin in. Nou, Kobe was met de rit heel braaf. En nu dat we hier stil stonden, werd ze een beetje onrustig. Maar ik ben er even bij gaan staan. Ik ben nu aan het borstelen en daar wordt ze altijd heel lekker rustig van. Dus wat ben ik nu aan het doen? We hebben nog iets van 3 kwartier tot onze les begint. Dus ik ga er nog eventjes een kwartiertje borstelen of zo. En dan ga ik erop zadelen. Ik wil er ook niet te vroeg op zitten of te vroeg met haar bezig gaan. Want dan is ze zo meteen helemaal kapot. Dus we gaan het even meemaken. Maar ze staat nu in ieder geval heel braaf als ik er zo even bij sta. Hè, paardje? Ja. Olly staat hier zo in een paddock. Omdat hij vond dat hij zelf gewoon ook uit de trailer moest of uit de vrachtwagen moest komen. Liep hij hier zo'n beetje over het terrein heen. Want hij was op zoek naar Kobe. Dat is echt fijn. Maar ging helemaal goed. En zo licht mogelijk in die mond houden. Rijd vanuit je been. Goed zo. Super. Hallo, Lona. Luchtig aan die voorkant houden. Hou hem recht tussen je benen. En helemaal been. Stop.
Ja, goed zo. Voorzichtig het bochtje door. Hij heeft geen ijzers, maar het is toch gras. En recht houden. Hou hem recht. En draai door het water in. Buitenkant erbij. Ja, dat is nog moeilijk dan, hè? Goed zo. Oké, bedoel je. Ja, kom je aan? Ik ben ondertussen thuis, want ik ben weer vergeten een afsluiting op te nemen. Dus ik ben hem nu aan het editen en ik dacht, ja, er moet nog wel even een eind aan gebreid worden. Nou, ik was vandaag dus met Kobe op ander terrein. En het ging eerst al heel leuk dat Olly dus... hij had zijn halster afgekregen en toen was hij gewoon de wagen uitgelopen. Gelukkig was hij heel makkelijk te vangen. En het was heel lief dat we hem eventjes op de paddock mochten zetten. Omdat hem dat toch iets meer rust gaf en Kobe ook. Maar dat was wel weer een leuk avontuur. Kobe was met inrijden. Zag ze echt alles overal. Zat ze een beetje te hinniken. Was een beetje aan het kijken. Ze vond niks eng. Maar ze keek gewoon echt van... Ze was zo afgeleid. Ja, natuurlijk logisch. De eerste keer op ander terrein. Maar ik kon er overal zo langs sturen. Langs alle hindernissen. Langs de struiken. Langs de spiegels. Langs de witte hekjes van de dressuurbaan. Nergens dat ze naar keek. Gewoon overal super confident langs. Dus dat gaf mij al wel heel veel vertrouwen. Wel zaten we er een beetje te vroeg op. Omdat, ja, het is gewoon weer onhandig natuurlijk. Maar, dus ze had zich al best wel een beetje druk gemaakt. Met al die indrukken. Dus ze was beetje wat energie verloren toen we begonnen. Maar toen hebben we eerst in het springparcours wat geoefend. Even gekeken hoe ze dat deed. Nou, natuurlijk ook gewoon nergens keek ze op. Geen één keer geweigerd. Gewoon alles sprong ze zo. Soms weet ze alleen nog niet helemaal waar de benen zijn. Dus dan valt er een balkje. Maar dat vind ik helemaal niet erg. Want beter dat er dan eventjes een balk valt dan dat ze weigert. Ze gaat overal overheen. Ze wil altijd naar de overkant. Ze is super werkwillig. Dus dat zijn echt hele goede tekenen voor mij. Toen was ze eigenlijk super fijn wat lijntjes gereden. En toen gingen we naar het crossterreintje. Daar liep ze ook echt gewoon alsof ze het al jaren heeft gedaan. Super zelfverzekerd. En ik stuurde er zo over op het kleine hindernisje aan, de allereerste hindernis. En dan keek ze ook niet naar, liep ze zo overheen. Eigenlijk had ik ook niet anders verwacht, want dit is ook hoe ze thuis het springen oppakte. Dat ze nergens naar keek en gewoon alles zo deed. Je weet toch nooit wat je kan verwachten, weet je wel. Dus dat deed ze heel goed. En toen, na wat hindernisjes gedaan te hebben, en het bergje en zo, hebben we het water meegepakt. En eerst twijfelde ze een beetje van zichzelf. Maar toen kwam het meisje waarmee ik samen de les reed met haar superleuke haflinger even langs. En toen sprong ze zo het water in. Wel een beetje een grote sprong. Maar in ieder geval lekker dat ze er eigenlijk zo in liep. En daarna ging het super goed. Dus dat was ook heel fijn en super stoer van haar. Over het algemeen is gewoon een super goede ervaring. Ik ben heel trots op haar. En een goed begin van haar eventing carrière. Als dat haar carrière gaat worden. Het is wel gewoon zo'n leuk paard. En ook, ik keek de filmpjes terug en ik zag, ze heeft ook zulke mooie gangen. Als je daar zo rond ziet draven, dan denk ik ook echt, wow. Zij zou ook echt niet misstaan in de dressuring. Ze is gewoon, ze heeft echt super mooie gangen. En ze heeft zo'n fijn mondje, lekker stabiele hoofdhouding. Dat zag ik ook weer terug op de filmpjes. Ja, het is echt een toppaard en ze is zo lief. Dus ik heb een hele leuke middag gehad. Ik hoop dat jullie deze video ook leuk vonden. Ik heb niet heel veel rijbeelden, maar dit was ook alles. We hebben niet heel veel gedaan. Ja, dat paard is 4. Dus op een gegeven moment, nadat we het water hadden gedaan en een opsprongetje en een klein lijntje, dacht ik van nou, het is ook gewoon prima zo. Ze heeft genoeg gezien en ze was super braaf, dus we laten het hier gewoon bij. Gewoon heel positief afgesloten en ik ben heel tevreden.
Dus bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat zeker even weten wat je ervan vond. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!